Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Sociale Verzekeringsbank SVB heeft bepaald dat per 1 januari 2020 huisartsen niet meer dan 2.500 patiënten mogen hebben. Het heeft te maken met de zorg die de artsen moeten kunnen bieden aan elke patiënt. Volgens de SVB is de vraag gerechtvaardigd of huisartsen die veel meer patiënten hebben, deze wel de zorg kunnen geven die ze verdienen. De Extra schrijft er vandaag over. De Extra heeft een brief in handen van een brief die op 7 mei naar de huisartsen is gegaan vanuit SVB. Twee gevangenisbewaarders zijn op non-actief gesteld. De twee hadden dienst in de ochtend van 8 mei. Toen wisten 21 personen die vastzaten in de illegale barakken te ontsnappen. Dat deden ze door met een laken tralies weg te trekken. De twee zouden in het rapport hierover bepaalde zaken hebben verzwegen. Gedurende het onderzoek hoeven ze niet meer op het werk te verschijnen. Volgens Evelien Wever-Kroes, de minister-president van Aruba, probeert de Venezolaanse president Nicolas Maduro een wicht te drijven tussen Aruba aan de ene kant en aan de andere kant Curaçao en Bonaire. Dat is volgens haar de achterliggende gedachte van Venezuela, die afgelopen vrijdag besloot de grens met Aruba weer open te stellen. In reactie daarop heeft Aruba besloten de grens met Venezuela zelf voor een periode van een maand te sluiten. Men wil voorkomen dat er een golf van Venezolanen naar Aruba komt voor een asielaanvraag. De Curaçaose overheid heeft nog geen nieuwe gevallen van mazelen ontdekt aan boord van cruiseschip Freewinds. 28 personen worden de komende dagen echter nog in de gaten gehouden. Die moeten nog tot 14 mei aan boord blijven, aangezien de ziekte zich tot die tijd nog kan openbaren. De rest van de passagiers en de bemanningsleden mogen van boord. Dit heeft epidemioloog Izzy Gerstenbloed bekendgemaakt. Het heeft allemaal te maken met het feit dat op 28 april bij een vrouwelijk bemanningslid van Freelance mazelen werd geconstateerd. Zij is vanaf dat moment in quarantaine gesteld en ook mocht lange tijd niemand van boord. Minister-president Eugène Ruggenaat zal naar Amerika afreizen voor een tweedaagse missie met een delegatie bestaande uit raffinerieën die Curaçao en Curoil. De missie wordt gedaan samen met minister-president Evelien Wever-Kroes van Aruba, die ook vergezeld zal worden door vertegenwoordigers van raffinerieën die Aruba. Tijdens het eerste bezoek van minister-president Ruggenaat in Washington DC zal de minister-president verschillende ontmoetingen hebben met de State Department, de Treasury Department en ook de Office of Foreign Affairs. Die organisatie is verantwoordelijk voor het beheer van sancties en is het bureau dat de speciale licentie voor vrijwaring aan Curaçao heeft verleend. Er zal ook vergaderd worden met vertegenwoordigers van de US Congress bij het Capitol Hill en met internationale en landelijke organisaties zoals de Organization of American States, de World Bank Group en de US Chamber of Commerce. Het dodental van de cycloon Fani, die over India en Bangladesh heeft geraasd, is opgelopen tot 77. De autoriteiten van de Indiase deelstaat Odisha, waar Fani op 3 mei aan land kwam, maakten bekend dat er 23 nieuwe sterfgevallen zijn bevestigd. Het Indiase dodental liep daardoor op naar 64. In Bangladesh kwamen 13 mensen om het leven. De cycloon trok langs de Indiase oostkust met snelheden tot 205 km per uur. De meeste dodelijke slachtoffers vielen doordat huizen instortten en bomen omwaaiden. In India en Bangladesh zijn in totaal 3 miljoen mensen geëvacueerd. Fani was de zwaarste cycloon in het gebied in jaren. De Curaçaose tennisser Jean-Julien Royer heeft samen met zijn Roemeense partner Horia Tecău het dubbelspel gewonnen van het Masters toernooi van Madrid. Het betekende de 27e titel in de tennisloopbaan van de 37-jarige Royer. In de finale versloegen Royer en Tecău het Oostenrijks-Argentijnse duo Dominic Thiem, Diego Schwartzman met 6-2, 6-3. Royer en Tecău hebben als koppel al 18 keer een toernooi in de ATP Tour gewonnen. In 2016 waren ze ook de beste op het gravel in Madrid. Royer won vorig jaar met Tecău in Winston-Salem en Dubai. Dit jaar had het duo nog geen toernooi gewonnen. Wel bereikten ze de finale in Rotterdam. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.